De meest intensieve en geleerkrachtige infrarode stralen worden opgewekt door een warmtebron waarvan de temperatuur 2600 graden bedraagt. 3 maal hoger dan het smeltpunt van ijzer. Dat nu is bij het Philips Infrafield bestralingsapparaat het geval. Door een speciale constructie van het vloeilichaam, ballon en reflector wordt een maximum aan werkzame infrarode stralen uitgezonden. De warmte bereikt de dieper gelegen weefsels, verwijst de bloedvaten, stimuleert de bloedsomloop en bevordert daarmee de genezing. Klacht urematitis. De stralen van infrafield gaan de pijn te lijf. Overvalt u bij sport, spierkramp, dankzij infrafield kunt u binnen enkele minuten verder spelen. Philips Infrafield wordt thuis in iedere huisapotheek. Ook bij de bestrijding van winterhanden en wintervoeten, steekbuizen, ontstekingen en wonden kan de infrafield met succes worden toegepast. Ten slotte schenkt de infrafield ook schoonheid. Bij straling vervolmaakt uw gelaatsverzorging. Kleren spierweefsels worden met nieuw bloed verjongd en verfrist. Straling pijn weg met de Philips Infrafield. Raadpleeg uw medicus.